programma Gewest Friesland. Daarin laten we reportages zien die get iets in het programma van het gewest tot gewest wien. En dan praten we dus over met Johan van der Zee, want hij zit aan zijn eigen keukentafel uit die oude dozen te vertellen. Nou, en laten we maar beginnen, want wij zullen het houden over de zantige rieren en dan Drachten. Drachten is iets apart, Friesland. Ja. Dan zeker. Ja. Maar waarom? Weet ik net. Ja, het wonder van Drachten eigenlijk. Ja. Ik hier een omke die een winkel in Drachten en dan gingen wij als bijenginde erheen en die bracht dus dan altijd naar het raccordement en dat soort dingen. En die weer zo grutsk dat Drachten met trogroeide en trogroeide. Dus drok, Drachten, dat is echt zo'n kreet. Ja, dat is eerst van Frederik Dam over. Ja, net van mijn omke. Maar dat is de haardirecteur van de Drachtse krant. Ja. Maar Drachten, dat groeide maar en dat groeide maar. En Bas den oudste, die tocht ik in die periode, ken ik letterwist naar voorjochter. En die heb een Drachten journaal, dat we veel met Anton Stoelwinder. En daar heb ik altijd de tekst wel lezen. Oké. Dat wie een snabbel. Ja. Dat, mocht dat? Nou, dat moest wel vrij. En ik had net een soort hier, maar dit wie hier van de snabbels de tekst lezen bij het Drachtenjournaal. Ja, en die draaiden dan in het voorlichtingscentrum. Ja. En daaruit is dit programma, nevens mij, dat Bas, hij zei, ja, dan was toch eens een keer een programma over Drachtenmaatje en dat Anton had dit echt filmen. Ja, want dit weer eigenlijk een nice onderwerp, hè? Dat je zegt van Drachten wel naar de 50.000 mensen. Ja. Zo gauw mogelijk, want dan kan je een stapje op de leider dwaan en burgemeester van Knolsdorf, die wil wat een ambitieus man, zeg maar, zeggen van dat kunnen we wel. Ja. Dan liever maar eens zien die reportage uit jongetje 72 Drachten wordt al on grutter. We hebben hier toch helemaal in Drachten geen probleem. Omdat in Drachten eigenlijk gebeurd is alles, bijna alles, wat we 10 jaar terug verwachten. En dat kun je van de rest van de wereld niet zeggen. Ik zou bijna willen zeggen, een gunstiger leefklimaat kunnen ze nergens vinden als bij ons. Je kunt eigenlijk zeggen dat Drachten uit de krachten is gegroeid. Mevrouw, mijn heren, de begroting 1973 die heeft een budget van 44 miljoen gulden. Op zichzelf is dat getal uiterst onbelangrijk, want waar het om draait, dat is het beleid dat achter deze getallen steekt. Wij zijn op het ogenblik nationaal en internationaal in een wat labiele situatie. En zelfs op een gemeente... Drachten heeft een nieuw hart. De Lavei, allang het cultureel centrum van de plaats en omgeving, is uitgebouwd met een representatief centrum van de gemeente. Hier vinden sinds kort de raadsvergaderingen plaats en worden huwelijken gesloten.
Nu kun je op dit moment misschien wel zeggen dat de impulsen voor die groei, de industrie, de vestiging van nieuwe industrie en de uitbreiding van de bestaande, dat die tot stilstand is gekomen. Hoe komt het nu met die groei? Nou, die zijn niet tot stilstand gekomen. Er is natuurlijk een vergaande mechanisatie aan de gang. En wanneer op het ogenblik het aantal industriële plaatsen zich nog uitbreidt, dan betekent het in feite dat de groei nog zeer sterk bezig is. Maar naast de industrie is vooral de dienstverlenende sector ook begonnen. Een paar jaar, nou zeg maar 5, 6 jaar geleden, pas zeer krachtig. Normale beeld eigenlijk. Iedereen heeft eigenlijk een beetje gehoopt op de spreiding rijksdiensten. Drachten krijgt niks. Dat zegt u, maar daar ben ik al lang niet zeker van. Ik dacht dat het helemaal niet uitgesloten is dat wij als een deconcentratiegemeente wel degelijk wel wat krijgen. Maar inderdaad, voorlopig zijn we alleen de grote plaatsen aangewezen, de echte grote. Maar ik ben helemaal niet ongerust dat men zo onverstandig zal zijn om niet op een zeer plezierige plaats te gaan zitten tussen bossen, water en met een accommodatie zoals je bijna in Nederland niet aantreft. Het Drachten van 60 jaar geleden. Oud-Drachtster Evert Zandstra schrijft er dit over. Het dorp was een veenkolonie. Langs het kanaal kon men 2 in welvaart zeer verschillende buurten onderscheiden, de Boppenrijn en de Oenderrijn. De Boppenrijn was de buurt der armen. De huizen in deze buurt waren klein, tussen de petiterige winkeltjes woonden handwerkers, op de hoeken stonden volkscafés. En dan waren er de stegen, smalle, doodlopende zijstraatjes, ongeplaveid. Nors hingen er de verwaarloosde eenkamerwoningen tegen elkaar. De Oenderrijn maakte een welvarende indruk. Ook daar hadden zich in de loop der jaren pioniers gevestigd, maar van een ander slag. Het waren ondernemers en kooplieden met minder geld aan werklust en initiatief. Ze slaagden erin hun zaken en bedrijven tot bloei te brengen. Bovendien was Drachten een dorp met een tamelijk geringe plaatselijke industrie. Er was een timmerfabriek van enige omvang. Er was beladenindustrie, een paar leerlooierijen, tabaksfabriekjes, scheepswerven enzovoort. En wat de bevolking betreft, ja, de mensen kenden elkaar destijds nog, dat we zeggen, althans van zien. Want er liep al wel degelijk een scheiding door de Drachterbevolking, kerkelijk en politiek, links en rechts, of hoe je het maar wilt noemen. Het was niet meer zo dat de mensen in hun jeugd bij elkaar op school hadden gezeten, dat ze elkaar daarvan kenden, maar dat was al eigenlijk in 1910 volkomen afgelopen. De vestiging van Philips in Drachten in 1950 is de grote ommekeer geweest in de ontwikkeling. Bestaande bedrijven sloegen de vleugels uit, nieuwe bedrijven vestigden zich graag in het snelgroeiende dorp met alle gevolgen van dien. Meer en betere onderwijsmogelijkheden, meer voorzieningen op sport- en cultureel terrein, meer welvaart. Althans, de grote verschillen in welvaart van rond de eeuwwisseling lijken niet meer te bestaan. Het verschil in rang en standen binnen de grote bedrijven is daarvoor waarschijnlijk in de plaats gekomen. Het is te merken in de nieuwe woonwijken.
Het is zo dat je kunt zeggen, Drachten is eigenlijk uit zijn krachten gegroeid. Er is een te zware bezetting, naar mijn mening, van de winkelstand. De restaurants daartegenover hebben veel te weinig te doen. Hoe ze kunnen blijven bestaan, dat is mij een raadsel. En er komt bij dat op het ogenblik eigenlijk de expansie van Drachten enigszins stagneert. En wat de stijl betreft zou ik eigenlijk moeten zeggen, het is geen dorp meer. Het is nog geen stad. Het is eigenlijk vlees nog vis. Je kunt natuurlijk nooit op een dorpsniveau blijven leven. Daar groei je onherroepelijk uit. Maar het moet natuurlijk wel zo blijven dat men ook in de wijken met wijkgebouwen een andere oplossing, een zeer leefbaar geheel blijft houden. En dat is wel degelijk met een groei van 1500 te bereiken, maar natuurlijk niet wanneer je uiteindelijk een werkelijk hele grote stad wordt, waarbij alles veel automatischer moet gaan gebeuren. Ja. Nou, zo'n mooie kleur. In Drachten gebeurt altijd wel iets. Drachten is nooit af. Zijn graag gebruikte slagzinnen die erop zouden kunnen wijzen dat Drachten hoe dan ook door moet groeien. Ik wil niet koet blijven groeien, want groeien mag geen doel op zichzelf zijn. Maar wij willen wel met z'n allen heel graag zorgen dat wij dat draagvlak krijgen dat nodig is voor een normale, gezonde gemeente. In onze orde van grootte. En wij weten daar geen getallen voor, want daar is niet alleen van afhankelijk. Maar wij zijn ervan overtuigd dat dat zal liggen zo tussen de 60 en 90.000 zielen, voor zover wij het nu kunnen zien. U ziet dat niet op korte termijn? Dan vrees ik dat je een stel wijken krijgt waar je binding helemaal mee verloren gaat. Iedere groei gaat op het ogenblik gepaard met aantasting van het omringende landschap. Ziet u dat gevaar hier niet sterk komen? Het is natuurlijk duidelijk dat je in een overbevolkt land als het onze niet kunt groeien zonder dat je ergens land opheet dat tot dusver niet bebouwd was. Maar in hoeverre speelt het op het ogenblik een rol als u als gemeentebestuur moet besluiten, wij gaan een nieuwe wijk bouwen? In hoeverre speelt het landschap daar mee? Een rol, wou je zeggen. Nou ja, kijk, het is natuurlijk een structurele zaak. Je moet niet alleen nagaan of je links of rechts tegen een bos aanloopt, want het is natuurlijk niet de bedoeling om bossen te kappen. Maar er komt ook nog bij dat ergens je centrum en je hele verkeersafwikkeling logisch moet blijven. En dat bepaalt mede of je naar het noorden, het oosten of naar het westen of naar het zuiden gaat. Ga je dat alleen voor een aantal bomen doen, dan geloof ik dat je niet verstandig doet. Mocht je een brok natuur aantasten, dan geloof ik dat je de verplichting zou moeten hebben om dat op een andere plaats weer tevoorschijn te tonen. U bent niet bang de leefbaarheid aan te tasten met het groeien op korte termijn? Nee, beslist niet. Wanneer u zegt boven de 100.000, zeg ik ja, daar ben ik inderdaad wel bang voor. Maar op dit moment, nee. En natuurlijk komen er wat meer mensen hier bij ons in de omgeving ook uitzwermen. Maar hier kan dat nog. Hier hebben we nog ruimte. Drachten is uit zijn krachten gegroeid. Je vindt bijna nergens zo'n gunstig leefklimaat. Drachten is nooit af. Het zijn allemaal uitspraken die, hoe tegenstrijdig ook mogen klinken, wel waar kunnen zijn. Want in een snel groeiende plaats valt altijd wel iets te open, is er altijd wel iets te bezichtigen. En veel plaatsen in de regio kunnen prat gaan op aantrekkelijke natuurgebieden in de onmiddellijke omgeving. En in snel groeiende plaatsen dreigen allerlei vroeger bestaande verbanden tussen mensen onderling en later tussen hele woonwerken verloren te gaan. Maar belangrijker is de vraag, hoe ervaren de inwoners van Drachten al deze dingen? De socioloog Dr. Spa van der Hoek is bezig met een onderzoek op dit gebied in Drachten, maar resultaten zijn nog niet bekend. We laten een aantal vrij willekeurig gekozen Drachters aan het woord, maar eerst nog een keer Dr. Spa van der Hoek, die toch al wel een globale indruk heeft. Het begrip Drachten heeft voor de een een andere inhoud als voor de ander. Drachten is voor de echte oude Drachters een herinnering aan iets plezierigs. Althans, de plezierige dingen zijn in de regel blijven hangen. Het gevoel van we waren met elkaar één.
Voor mensen die na de oorlog zijn binnengekomen is Drachten iets dat ze hebben zien groeien. En dat op zichzelf schept ook al een zekere band. De mensen die nog later zijn binnengekomen, die zijn eigenlijk niet op het globale, op het hele Drachten ingesteld. Hebben meer banden met bepaalde afdelingen, ik noem maar de sport of een bepaalde kerk, een vereniging waar ze in werken. Maar in het algemeen heb ik wel het gevoel dat men zich in Drachten ook als wat wij noemen inkomeling behoorlijk thuis voelt. Ik hou dus helemaal niet zo van kleine dorpjes en ook niet van hele grote steden. Het zit er eigenlijk precies tussenin. Ik vind in grote steden vereenzaam je zo snel. Je hebt hier veel meer contact met de mensen en zo dan in grote steden. Je kunt bij allerlei verenigingen gaan. Dan ben je zwemmen, tennissen, ballet, alles. Ik vind het gewoon heerlijk als ik bij wijze van spreken hier voor een stoplicht sta, dat iemand tegen me zegt, hoi, dat vind ik leuk. Ik bedoel, je bent dus nog niet verloren in de massa zoals je dus vaak in grotere steden tegenkomt. En voor mij hoeft het geen grote stad te worden. Ik heb dus Drachten meegemaakt met de vaten, de Hoogbrug in het midden en die ronde keistintjes allemaal. Maar toch had ik altijd wel de hoop dat Drachten groter moest worden. En die kans hebben we na de oorlog gekregen en ik ben een man dat ik daar heel erg dankbaar voor ben. We hebben met moeite weer de HBS gekregen, maar volgens mij moesten hier meer onderwijsinrichtingen zijn. En als men naar toneel wou of een goede bioscoop, dan was men aangewezen op Groningen of Leeuwarden. En ik zag toch wel dat als Drachten groter wordt, dan bestaat de mogelijkheid dat ook die dingen wat we nu buiten Drachten moesten zoeken, dat die dan ook in Drachten zouden komen. Dat is inderdaad zo geworden als het nou is met de lawaai en diverse onderwijsinrichtingen die wij vroeger niet hadden. Ik geloof wel dat Drachten momenteel op bepaalde gebieden te snel groeit, dat geloof ik wel. En er zijn dus mensen die daar dus wel hinder van ondervinden. Het hart van Drachten, dus het kruispunt, Zuiderbuurt, Noorderbuurt, Molen en Kade, dat oefent een dermate zuigkracht uit dat veel middenstanders dus in de buitenwijken daar dus last en hinder van hebben. Nou ja, van mij mocht het zo wel blijven. Het hoeft niet... Het groeit natuurlijk wel veel meer, maar... Nou ja, ik vind het niet leuk als het nog groter wordt. Ik vind dus het nadeel van Drachten dat je hebt dus helemaal geen historie. Ik bedoel, als ik het vergelijk met een plaats als Franeker, een plaats als Bolsward, Harlingen niet te vergeten. Ik ben zelf nogal wildtop oud, klassiek, antiek, hoe je het maar noemen wil. En ik heb hier dus ook lang gezocht naar een oud pand en dat is hier eigenlijk niet. Er is geen ouds. En het leuke oude wat we hebben, nou dat is eigenlijk opgeruimd. Als je de 60 gepasseerd bent en je hebt Drachten vroeger gekend en nu, vooral dan denk ik aan de straten en pleinen, dan ben ik een beetje trots dat Drachten dat geworden is wat het nou is. Er kunnen huizencomplexen zijn dat je zegt, nou daar zit weinig variatie in, dat is een eentonigheid. Maar dat zullen ze natuurlijk ook gedaan hebben in verband met de bouwkosten. Maar er zijn toch ook hele mooie plekjes in Drachten. En daar kun je dan met genoegen daar kennis van nemen. Ik vind, dat is Drachten. Nee, dat zou ik zo niet in één woord kunnen karakteriseren. Nou, ik geloof wel dat ik het op zou hemelen. Je kunt... nou, ik zou zeggen... Het is een groeiend aankomende stad. Met veel mogelijkheden tot sport en recreatie. Je kunt niet zeggen, nou dat is het precies. Maar Drachten heeft op cultureel gebied, laten we zeggen, onze lawaai. Onze lawaai, dat vind ik toch wel een enorm pluspunt. Dat is ook een project dat dus mensen aantrekt, dacht ik, in een straal van toch zeker 50 kilometer. Vind ik toch wel enorm. Ik vond de karakteristiek van Drachten nu niet meer. Of niet meer in die mate. Dus de ruime opzet van dus de woningen. Maar ik geloof toch wel in zijn totaliteit de dynamiek. Nou, typisch Drachten bestaat eigenlijk niet. U zou misschien kunnen zeggen typisch noordelijk, typisch een gemeente die uit agrarische gebieden is voortgekomen. Ja, en dan zeg ik het bijzonder aardige bij ons is dat ieder individu telt mee. Wanneer je hier ergens bent in de lawaai,
Wie je ook bent, dan ben je een persoonlijkheid en je wordt als zodanig gewaardeerd. En dat zie je natuurlijk in vele grote plaatsen in het Westen niet meer. De lawaai is werkelijk ideaal. Dat hangt voor een heel groot deel af van de persoonlijkheid van de directeur, die echt ook wel de gastheer is. De lawaai waar u uit bent, maar toch zich thuis voelt, dat is een slogan die eigenlijk wordt waargemaakt. Maar ik heb wel het gevoel dat verschillende drachters en ook mensen uit de omgeving wel eens koketteren met het begrip we komen in de lawaai en we voelen ons thuis in de lawaai. Het is niet altijd waar, want wat eigenlijk het ideaal is van de lawaai, dat iedereen daar over de drempel komt, dat is nog niet bereikt. Nu gaat het nog, maar misschien over een paar jaar is het erg groot, te groot in mijn ogen. Soms heb je nu al, als je iets moet zoeken, dan verdwaal je er gewoon in. Maar ja, wij zijn hier bekend, maar dat is op den duur is dat niet meer zo. Dan weet je niet meer waar je het zoeken moet. Ik zou het niet kunnen zeggen. Wat Drachten nou precies is. Een dorp. Ja, nog wel. Dat gevoel heb ik persoonlijk toch wel, ja. Een groot dorp wel, maar geen stad. Als ik het woord stad noem, dat vind ik echt een onpersoonlijk iets. Een reportage uit Jongetje 22 uur Drachten in het programma Gewest Friesland van de reportage die er weer in van Gewest. We zullen er na een week meer van.